Eisen van 12 jaar cel tegen directeuren van Bulk Terminal Zeeland. De directeuren zouden hun bedrijf in Vlissingen-Oost jarenlang hebben gebruikt voor drugssmokkel. En verder in deze Zeeland nu. Mogen deze kinderen vannacht opblijven? En nu ook huishoudens op een wachtlijst. Goedenavond. Het Openbaar Ministerie eist gevangenisstraffen van 12 jaar tegen de 3 directeuren van Bulk Terminal Zeeland. Ze zouden het bedrijf dus jarenlang hebben gebruikt om drugs te smokkelen. En we gaan gelijk naar verslaggever Rick Bolt. Hij volgt de zaak en staat bij de rechtbank in Breda. Rick, hoe is op die eisen gereageerd? Ja, de directeuren hoorden het enigszins gelaten aan, maar na afloop van de zitting kwamen ze toch wel een beetje aangedaan op elkaar aflopen. Zeker voor Jacco zal het een klap zijn geweest. Dat het OM zijn rol nu gelijk ziet aan die van de anderen. Hij heeft altijd ontkend iets te hebben geweten van de smokkel. En heeft wel gezegd, ja, ik heb een paar valse facturen gestuurd, maar dat was ook alles. Maar toch komt het OM nu tot een ander oordeel. Volgens het Openbaar Ministerie was het overslagbedrijf in de haven van Vlissingen een dekmantel voor cocaïnesmokkel. De directeuren hadden contact met grote criminelen uit de drugswereld. De rolverdeling was duidelijk, zei de officier van justitie vandaag. René G. zorgde voor de deals. Code K. regelde de praktische zaken rond de drugssmokkel. Jacco G. waste het criminele geld wit. Uit het onderzoek komt niet heel duidelijk een leidersrol naar voren bij één van de 3 verdachten. Eigenlijk hebben ze allemaal een bepaalde rol gehad in de criminele organisatie waaraan ze alle 3 hebben deelgenomen. En dat maakt dat wij vinden dat ze alle 3 een even hoge straf zouden moeten krijgen. Bulk Terminal Zeeland werd in 2015 opgericht en liep direct goed. Maar in 2017 kwam het bedrijf al bij justitie op de radar. Een lading cocaïne werd onderschept, maar de blokken aluminium waar de drugs in zaten werden expres wel gewoon naar de eindbestemming gebracht en dat bleek BTZ te zijn. Daarna werd er jarenlang informatie verzameld door justitie. Er werd afgeluisterd, berichten werden onderschept, zelfs een infiltrant werd ingezet die een drugstransport regelde via BTZ. En dat alles leidde tot de grote rechtszaak van nu. Deze zaak is zo bijzonder omdat we eigenlijk wel vaker zien dat bijvoorbeeld een havenarbeider een pallet bananen verplaatst voor geld van criminelen. Maar het komt heel weinig voor dat de voltallige directie zich bezighoudt met dit soort ernstige feiten. Dat maakt dat dit eigenlijk een schoolvoorbeeld is van ondermijnende criminaliteit. Zuivere ondermijnende criminaliteit. En dat maakt dat er hele hoge straffen worden geëist. Ja, nou klinkt het alsof het Openbaar Ministerie alles rond heeft, hè? Dus ook tegen algemeen directeur Jacco, dat er veel bewijs verzameld is. Maar is het ook echt sterk bewijs? Nou, tegen 2 van de 3 directeuren ligt echt wel een hele berg met bewijs. Dat zijn die chatberichten die criminelen en de directeuren onderling hebben uitgewisseld. Er zijn gesprekken afgeluisterd, er zijn ontmoetingen gezien tussen de directeuren en criminelen. Maar ook is er een undercover agent ingezet en die heeft een deal gemaakt met die 2 directeuren. Dus ja, er moet wel een hele knappe advocaat nodig zijn om deze 2 mannen nog vrij te krijgen. Tegen Jacco zijn de verdenkingen allemaal meer van financiële aard. Maar ja, ook daarvan is het OM nu overtuigd dat ze genoeg bewijs hebben. Ja, eerder heeft het Openbaar Ministerie gezegd dat het bedrijf zelfs gewoon speciaal was opgezet, hè? Louter voor cocaïnesmokkel. Tot welke conclusie komen ze nu? Ja, ze concluderen nu uiteindelijk toch wel dat daar niet sprake van is geweest. Maar ze zeggen wel, ja, echt al heel snel na de oprichting van het bedrijf werd het ingezet voor criminele activiteiten. Nou heb je vanaf morgen, is het dan de beurt aan de advocaten, hè, van de verdachten. Waar gaan zij een beetje op schieten, denk je? Nou, ze zullen vooral gaan schieten op de undercover agent die is ingezet. Zo'n undercover agent mag namelijk niet de verdachte uitlokken om iets crimineels te doen. Dat moet vanuit die verdachte zelf komen en daarom is het ook wel een heftig middel als dat ingezet wordt. Daarnaast zullen ze vooral gaan kijken van, ja, waren die directeuren nou wel degene die versleutelde telefoons gebruikten of zijn dat toch andere mensen geweest? En de advocaten van Jacco zullen toch vooral volhouden dat het helemaal niet om criminele activiteiten ging, maar dat het gewoon internationale handel was. Er waren veel zittingsdagen, hè? Bijna 2 weken. Wanneer komt de uitspraak? Ja, de rechtbank zei vandaag dat ze daar toch wel enige tijd gaan over nadenken en dat ze pas tegen het eind van het jaar verwachten uitspraak te kunnen doen.
Rick Bolt vanuit Breda, dankjewel. De hoogste baas van de politie in Zeeland, Tim de Kraker, is op non-actief gesteld. Het is onduidelijk wat er precies aan de hand is. Er loopt een intern onderzoek en de politie wil daarover geen vragen beantwoorden. De Kraker volgde 1,5 jaar geleden Joost Manusama op als politiechef in Zeeland. En inmiddels heeft Tim de Kraker zelf ook gereageerd op het nieuws. Hij zegt dat hij het onderzoek met het volste vertrouwen tegemoet ziet. Het treinverkeer tussen Middelburg en Goes heeft de hele ochtend en een deel van de middag stilgelegen. Aanleiding was een ongeluk bij het station van Arnhemuiden. Een persoon kwam daar in botsing met de trein en overleed. Het is nog onduidelijk wat er precies is gebeurd. De politie schakelt slachtofferhulp in voor mensen die op het station stonden en de aanrijding mogelijk hebben gezien. De forse hagelbuien zaterdagmiddag hebben flinke schade veroorzaakt. Bij verzekeringsmaatschappijen ZLM en de Zeeuwse zijn al meer dan 700 meldingen binnengekomen. Overkappingen en lichtkoepels liepen averijen op, maar vooral auto's en caravans liepen schade op. En daarnaast waren er enkele meldingen vanwege blikseminslag. De meeste schades zijn op Walcheren, maar ook uit andere delen van Zeeland kwamen meldingen. De hitte van vorige week zorgde ervoor dat de Bram Groenewegenweg bij Poortvliet kapot ging. De betonplaten kwamen op 3 plekken omhoog en vandaag werd dat gerepareerd. Niet met beton, maar met asfalt. We hopen daarmee in ieder geval dat het hele wegdek, of een heel stuk van het wegdek, dus op dezelfde manier weer blijft liggen. Omdat het asfalt wat meer meebeweegt met de hitte. Zeker 1 auto liep schade vorige week op. De platen kwamen omhoog door de ondergrond. Nou, normaal gesproken komt dat niet voor, maar met extreme hitte, zoals afgelopen week, ja, dan zie je toch dat die ondergrond gaat werken. Het is een beetje veenachtig gebied hier en dat dan dat soort calamiteiten plaatsvinden. Zeeuwse huishoudens die een nieuwe of zwaardere aansluiting willen krijgen op het elektriciteitsnet, komen vanaf overmorgen terecht op een wachtlijst. Dat is het gevolg van netcongestie, het volzitten van het stroomnet. Tot nu toe kwamen alleen bedrijven op een wachtlijst en werden huishoudens ontzien. Wil je een warmtepomp, een laadpaal voor je auto of elektrisch gaan koken? Dan kan het zijn dat je wens niet meteen in vervulling gaat. Want per 1 juli komen huishoudens die een nieuwe aansluiting op het net willen op een wachtlijst. Dat is echt nodig. Het net loopt vol en we willen iedereen op een gelijke manier behandelen. Dus zowel bedrijven als particuliere woningen worden nu allemaal op dezelfde manier behandeld en komen per 1 juli op een wachtlijst. Er was al een wachtlijst voor bedrijven, maar huishoudens die uitbreiding willen komen daar dus bij. Afgelopen maand konden mensen nog meer stroom vragen zonder op een wachtlijst te komen. Deze wijziging van wet en regelgeving is al langer aangekondigd. Dus we zien inderdaad dat er op dit moment meer aanvragen zijn dan gemiddeld. En als je voor 1 juli die aanvraag doet, wordt die gewoon 100% nog gehonoreerd? Dan geldt nog het oude systeem, ja. Dat mensen gauw nog uitbreiding aanvragen, merken ze bij Novectra in Terneuzen. Dit elektrotechnisch installatiebedrijf heeft het heel druk gehad afgelopen maand. Wij zien echt een 10-voud van aanvragen voor capaciteitsvermeerdering. Het bedrijf heeft slim ingespeeld op de nieuwe maatregel en zijn klanten voorgelicht dat het moeilijker wordt om meer stroom te krijgen. En wat zegt u dan? Doe het nog nu, doe het nog snel? Nou, als het nodig is, dan zeg ik dat ja. Als het niet nodig is, gaan we dat niet adviseren. Maar veel mensen willen het. Ja, zeker, omdat die elektrische auto toch aankomt. Dan ben je eigenlijk wel verplicht om 3 fasen te hebben. En anders wordt het heel langzaam laden. Ja, bij mij in de studio economieverslaggever Marcel de Kranen. Ja, Marcel, op de wachtlijst dus nu bedrijven en particulieren. Maar wie bepaalt nou wie het eerst aan de beurt is? Nou, als er nieuwe capaciteit op het net komt, dan wordt die verdeeld niet volgens het eerst komt, eerst maat principe, maar volgens wat met een duurwoord heet maatschappelijk prioriteren. Dus er wordt gekeken naar het maatschappelijk belang. Dat is ook wettelijk zo geregeld. Simpel gezegd kun je je voorstellen dat er meer belang wordt gehecht aan een nieuwe aansluiting voor het ADRZ dan voor de familie De Vries aan de Noordweg in Middelburg, zeg maar. Maar hoe lang kun je dan op zo'n wachtlijst gaan staan? Ja, dat is nu nog onbekend. Dat hangt ook van een aantal zaken af. Bijvoorbeeld waar je huis staat en welk elektriciteitsstation jou van stroom voorziet. Het ene station is groter dan het andere. Het ene wordt uitgebreid, het andere niet.
Ook is nog onbekend hoe lang die wachtlijst nodig zal zijn. Iedereen hoopt natuurlijk kort, maar dat is nog niet te voorzien nu. Even voor de duidelijkheid, heel snel nog inschrijven, hè? Dan kan het nog. Ik heb vandaag nog even op de site gekeken. Nou ja, vandaag kan het nog, morgen nog en dan kom je nog niet op de wachtlijst. 1 juli wel. Marcel, dank je wel. Voor wie de wedstrijd Nederland-Marokko gaat kijken, wordt het of een hele korte of juist lange nacht. De wedstrijd begint om 3 uur vannacht. En als je de volgende dag moet werken, wordt het een zware dag. Maar dat geldt ook voor de jonge voetbalfans. Zo zijn er wel een paar leerlingen op de Holtkampschool in Goes die vannacht aan de tv gekluisterd zitten. En hoe ze dan de volgende dag eruit gaan zien, ja, dat weten ze wel. Hele donkere ogen. Een beetje als een zombie. Ik denk dat er wel leerlingen zijn die laat gaan maken, die misschien wakker gemaakt worden. En dat, ergens is dat ook wel mooi. Hè. Dat zijn toch bijzondere, dat maak je niet zo vaak mee. En doe me ook een beetje denken aan mijn jeugd. Hè. In 1994 hadden we hetzelfde. Nou, dan was ik ongeveer net zo oud als hun. En toen ben ik ook wakker gemaakt. En de volgende dag, dat komt ook wel goed. Ja. Ik heb net zitten rekenen. Hè. De wedstrijd begint om 3 uur. Tegen 5 is die klaar. Dan moet je maar hopen dat het in 90 minuten geregeld is. Ja, dan anders kruip je al richting 6. Ja, ik zou vooruit slapen, wekker zetten en misschien toch nog even een dutje tot iets voor 8:30. Mijn moeder zegt, je mag kijken als je wil, maar dan moet je wel voor slapen en wekker zetten. Maar niet iedereen gaat zijn slaap ervoor opgeven. Ik zou wel gewoon de samenvatting terugkijken. Ik denk dat dat makkelijker is dan heel de wedstrijd. Of na school de wedstrijd terugkijken. Deze kinderen zullen waarschijnlijk niet in een café gaan kijken vannacht, al kan dat wel bij de Zwaan in Capelle. We wisten natuurlijk pas afgelopen vrijdag dat we doorgingen. En toen hebben we een vergunning aangevraagd. En gelukkig hebben we hele soepele banden mee de gemeente. En vanochtend stuurde Anneke het verlossende bericht dat we uit mochten zenden buiten sluitingstijd. Helemaal fantastisch. Het voetbalfestijn vannacht in de Zwaan is wel aan voorwaarden gebonden. De deuren gaan dicht en het terras is gesloten. Nou ja, je moet er natuurlijk wel rekening houden mee het geluid. Dat is wat minder dan normaal gesproken zou wezen. Maar dat, hopelijk gaan we door en dan kunnen we die schade weer inhalen de komende wedstrijd. We hebben alle wedstrijden gewoon lekker binnen. En de meeste mensen die weten ondertussen wel wat hier komt. Dat zijn heel veel vaste gasten en wij hebben super lieve vaste gasten. En die houden er echt rekening mee. Kijk, wat er voor de rest op het dorp gebeurt, dat weet ik niet. Daar heb ik niks over te zeggen. Maar die gasten van hier, die gaan over het algemeen gewoon lekker naar huis toe. Al zullen volgens Angelique niet alle gasten naar huis gaan. En wat wel grappig is, je hoort ook alweer mensen die zeggen van... ik kom naar de voetbalwedstrijd en dan ga ik daarna wel door naar mijn werk. Dus misschien dat we vannacht wel lekker koffie verkopen in een plek van een biertje. Ik hoop ook een paar biertjes uiteraard. Maar een bakje koffie is ook geen probleem, tuurlijk. Na de hitte van vorige week was het vandaag in Zeeland maar tussen de 22 en 25 graden. Het was zonnig en droog met een matige noordwestenwind voor de verkoeling. En ook vannacht is het koeler, 14, 15 graden. De rest van de week een afwisseling tussen zon en wolken met soms kans op een buitje. En de temperatuur schommelt de rest van de week zo rond de 23 graden. En tot zover deze eerste Zeeland Nu van de werkweek. Nog een hele fijne maandagavond en tot morgen.